Goeie ideeën, maar geen geld om het uit te vieren. Een hele soort kunstenaars die kunnen er van mooi praten. Its Albers van Ljout is filmmaker en ik aan in. Al een paar jaar werkt hij aan zijn science fiction film aan het thema over een eenzame soldaat in een apocalyptische wereld. Tijdens het filmen heeft hij al een hele soort leuke avonturen beleefd, maar ja, financieel bloot en is het klauwen. En toch moet zijn debuutfilm, zijn eerste film, een goede film worden. Wat ik eigenlijk wil bereiken met deze film bij het publiek is dat het beter is dan ze verwachten. Dat ze echt zo'n wow-effect creëren eigenlijk. Van de mensen echt zeggen van wow, dit had ik niet verwacht. Its studeerde multimedia design onder de NHL en schreeuwt verhaal tijdens die studie. De goddelijke komedie van de 14e-eeuwse dichter Dante Alighieri inspireerde Its tot deze film die gaat hoe goed en kweer. Het is eigenlijk een onderwerp wat vrij veel voorkomt natuurlijk in veel films, maar daarom is het niet minder interessant. Het heeft heel veel met moraal te maken ook. En dat zie je ook in de Bijbel wel terug. En dat zie je dus ook in de goddelijke komedie terug, die gedichtenbundels. Ja, daar kun je op zich iets heel moois mee doen in zo'n moderne setting. En tegenwoordig is dat ook nog steeds heel erg van belang natuurlijk. Van wat zijn goede mensen ook echt goed en zijn slechte mensen ook echt slecht. En dat is een beetje het punt wat we eigenlijk neer wilden zetten. De film is zo goedkeerd mogelijk maken. Dat komt erop deel dat Its zelf filmen het, monteert en ik de muziek van zijn rekening neemt. Maar voor de bewerkelijke special effects wie het toch wat geld nodig. Dat geld, zo'n €3000, vond Its via de website signacrowd.nl. Een website waarop makers haar een project presenteren onder het grote publiek die de film op haar beurt aan stiepje kennen. Is dit de toekomst voor filmmakers? Ja, absoluut. Ja. Vooral tegenwoordig ook met de bezuinigingen. En het is voor beginnende filmmakers al heel moeilijk om bij filmfondsen een budget bij elkaar te krijgen. Je moet een goed verhaal hebben. En dat geldt natuurlijk voor dit ook. Maar hier moet je een publiek overtuigen van jouw product. En als je dat goed kan en je bent enthousiast, dan is dit eigenlijk echt een heel geschikt medium om geld mee te zamelen. Naast de opnames in Ljouwert is de film van het grootste pad opname in de Belgische stad Charleroi. Een sombere, vervallen industriestad, maar een perfect decor voor een apocalyptische film. De crew hier nergens startstemming voor en moest dus stiekem over de stekken klimmen en over de fabrieken in. Guerrilla-filming nemen ze dat. Het guerrilla-filming, wordt dat een specialiteit van jou? Is dat iets wat voor jou essentieel is om die ding te doen? Het was eigenlijk wel een beetje noodzakelijk dit keer. Maar ik blijf het er altijd wel een beetje in houden, denk ik. Ik hou heel erg van filmen terwijl je bezig bent. We hebben ook niet echt een storyboard getekend. We hebben wel een paar ideeën van welke shots hoe we die zouden filmen. Maar het meeste is eigenlijk gewoon uit een losse pols gefilmd eigenlijk. De special effects zijn heel belangrijk voor iets. Daardoor moet de film echt een visitekaartje worden, waarmee het voor hem de dwarren iepen gaan moeten in de filmvraat. Ze worden op dit stuit in Grains maken door professionele 3D-ontwerpers en motion designers onder leiding van Gizo Spijkerman. Wat ik echt heel leuk vind van deze film is dat je sowieso een super mooie locatie had. Ja, en het leuke van het traject waar we nu in zitten is gewoon dat we die wereld nog meer kunnen uitbreiden naar jouw visie erop. Ja. De verlatenheid, de vervallenheid,
Dat is echt het leuke van deze fase, omdat je die gewoon tot in detail zelf kunt ontwerpen. Gisteren is dat het jou heel erg aanspreekt, dat hij met een wereld komt die je helemaal in kan vullen? Dat is deels wat mij heel erg aanspreekt. Natuurlijk vind ik het genre zelf, het is ook een soort jongensdroom hè, om een keer mee te werken aan een actiefilm. En daarnaast, het is niet alleen maar platte actie, het is ook gewoon heel kunstzinnig, het concept, maar ook doordat de omgeving gecreëerd mag worden. Het is alsof je aan het schilderen bent, alleen dan op de computer. Ja, het is gewoon leuk om te zien hoe die samenwerking gaat eigenlijk. Is er echt iets te bewijzen voor jezelf? Ik had wel een idee van, ik heb een bepaald beeld van deze film, ga ik dat bereiken? Ken ik dat? Ja, kan ik dat, ja. En wat ik daar ook mee wou laten zien is van... op zich is het heel goed te doen voor een beginnende filmmaker met weinig middelen om gewoon iets heel tofs te maken als je gewoon hard werkt en je echt je passie erin laat doorschemeren.